Nou, waarschijnlijk eerder hierboven deel klapt, waar de punt trom in dak gaat van die platen. En zo bij waarom kerst op dat plat dak als het opwaait. En maar die stwarm toen hier bij mij daar in de tuin bedaren. Dus ik kom hier om te controleren hoe is wat. En dan zie je zo'n witte plaat en dan denk je eens van wat is dit? En toen draaide ik hem om en ik het vet terug. Nou ja, zie, dit vond ik in de achtertuin. Zo. Dat is een heel stuk. Ja, ik weet precies zien wat rooskwart is. Wat denk je dan dat je soks vindt in de achtertuin? Nou, het lag maar de witte kant naar boven. En toen dacht ik, nou, wat is dit nou weer? Maar zie, omdat ik mij maken hier en de kalierstik vond hier, toen draaide ik het om. En toen dacht ik van, hey, dit is nou een stuk van het vliegtuig wat Delftwaten is. Ja, dat ken je wel eens, hè? En mijn zekerheid kwam, toen ik dit zeg, dat toen maar op de top van de vleugel. Waar win je zelf op die dag toen het gebeurde? Toen in de tijd ging ik naar een winkeltje in Stiengers. En ik kwam op een fiets uit Stiengerswaai, hierachter op Tronsuthoek. Ja. En toen kreeg ik die trainingsdag van die dag, toen is het gebeurd. En toen zie ik twee vliegtuigen boven mijn huis. Ik denk, oh jee, dit gaat verkeerd. Het weer echt, dat ze zag, maar de vleugels zitten gewoon. Je hebt dus gebeurd in de crash? Ja. En toen kwam ik thuis en er werd hier al je brandweer en politie. En kwam de paardenbebbersissers, want ja, die waren nieuwsgierig. En toen vonden we dus ik al een stuk hiervoor in de tuin. Dat hebben we voor het inleveren. Maar ja. Ja, dat zeg ik zo ongeveer uit? Ja, dat weer van dit materiaal hier. Dus daarom herkende ik dit direct. Heb je nog gedacht van, nou, mijn huis gaat er aan? Toen? Ja? Nee. Oké. Nee, ik weer alleen maar ik voel het wel sensatie dat ik dat zeg. Oh ja, dat zeg ik net alle dagen. Nee, no? En net nee, iedereen. nee. Maar, ja. Maar hoe kan het nou dat het zo lang op daklijn had? Dat denk ik, want ja, ik heb een puntdak. Ja. En daarnaast heeft de buurman een platdak, die van de garage. En het heeft waarschijnlijk of in de krimpen bij mij lijnt, of op de buurman die platdak. Want het heeft bij mij toch platen van het dak heen gingen. Daar zit dus nog een gat in. En ik stond al van een race zo van, hoe komt dat gat in die platen? In je lekkage? Nee, want het weer aan de ballenkant van golfplaten. Dus er zit wel een gat in, maar... Ja, daar kan je wetten toch. En dat is waarschijnlijk gebeurd door dit stuk van... Wat is het? Een stuk van een vleugel dus, denk ik, hè? Ja, nou, als je aan luistert, maar die is warm. Nou, die tongen is het waard, is het warm. Toen kwam ik naar de in de tuin om te controleren wat mijn skeerwijze zo. En toen vond ik dit dus. Nou, wat denk je dan? Hey, adrenaline. Ja, weer. En toen heb ik eerst dacht ik van ook hard gewoon, maar toen heb ik het dus melden bij de gemeente mijn Aberdeel. Ja. En die had het terugspelen aan Defensie. Nou, wat zijn die? Die kreeg van een telefoon van. Ik moest een keer foto's maken en foto's opsturen. En die gingen ze weer terugsturen naar Zwitserland daar is het vliegtuig van. Het is Zwitsers vliegtuig, hè? Ja. En die waren er heel blij mee. Want dat andere zie ik erin nog. Ja, dat zou wel blijken dat ze elkaar dus wel rekken hebben. Dit is eigenlijk bewijsmateriaal dat ze elkaar rekken hebben. Ja. Dus daar kennen ze wat mee. Ja, de heer Alberts die bellen me van de morgen op. Dat Zwitsers die weer heel opgetogen met deze foto's. Ja, want ze misten nog een stukje. En die wilden heel graag dit stuk weer hebben. Maar misten ze inderdaad nog een stuk? Ja, het bewijs dat ze elkaar rekken hebben, dat weer nog zoek. Wat zal er nou verder gebeuren? Vreet de tredje in de hel is het op. Nijweken vreed. Nijweken vreet, ja. De middag is om 12 uur. En we komen er dan al je defensie houten Nou, die van Nederlandse defensie komt sowieso. En wat ik begrepen heb, ik van een Zwitsers mooi. En zou je nou een bedankje krijgen of wat verwacht je daarvan? Oh, dat weet ik niet. Nee. Dat weet ik niet. Heb je nooit af, ja, nee, je zei het al, zeker het horen, maar ja, het is ook wel een collectors item natuurlijk, hè? Ja, want ik dacht zo even de morgen, ik zie hem. Ik zei, goh, wat jammer dat ze het hebben, want ik het graag zelf hadden wel. Ja, hij zei, dat begreep ik wel. Maar dat is net mogelijk. Nee. En waar is dat horenstik bij daar, hè, wat hij natuurlijk Nou ja, dat hier Chris, de vriend van mijn Bebbesezer, wij waren heel nieuwsgierig altijd inderdaad van het vliegtuig wijzen zo. Dus dat hier we mij en toen ben we daar even heen rond.
En ik nieuwsgierig vanzelf. Naar de crash, ja. Ja, maar Safia mochten we net komen. Maar die had het dus daarin leveren. Oh, toen is het al voor Ja, inleveren. ja, dat hebben ze vet inpikt, want daar waren ze heel handig in om dat mee te nemen.